Hallelujah. Yes. El fuego. Hallelujah. Yes. Gloria a Dios. Aleluya. Oh, mis manos. Mis manos. Comienzo a sentir una unción que me hace cantar. Cuando levanto mis manos, comienzo a sentir el fuego. Cuando levanto mis manos a la pomada, oh, heb je handen. Geef alles aan de Heer. Geef alles aan de Heer. Hallelujah. Doe dit todo esto es posible. Cuando levanto mis manos. Aleluya. todo esto es posible. Todo esto es Posible. Cuando levanto. Aleluya. levanto. Mis manos. Aleluya. Yes. Alegramos o coração de Yahweh. Alegramos o coração. Alegramos o coração. Traga-nos o teu aplauso. Traga-nos aplaudir. Yes. Gloria a Dios. Tu presença está barrando. Ele espera aí. Oh, Yahweh. Nada queda na tua Heer komen. Laat ze komen, zegt de Heer. Hallelujah. Laat ze komen. De Yes. vreugde van de Heer is onze kracht. Yes. Er is niks anders die deze kracht is. De vreugde alleen. Oh, dank u, Heer. De vreugde. Dank u, Heer. Wij loven u en prijzen u. U verdient al de eer en glorie. Er is niemand als u. Er is niemand vergelijken en met u. Want u bent de God boven alle goden. U bent de Heer, de Heerscharen. Oh Vader, dank u. Dank u voor de goedertierenheid. Dank u voor de zachtmoedigheid. Dank u voor wie u bent. Want u hebt ons gered. Dank u voor onze redding, Heer. Oh, dank u wel, Heer. We praise you. We adore you. Oh, Heer. Heer en Heerscharen. In de naam van Yeshua Mashiach. Dat alle de lofprijzen en aanbiddingen komen als een heerlijke geur voor uw troon van genade. Er is niemand als u. U bent verandering. U blijft veranderen in ons leven. Halleluja. Alles komt van u. In het begin was u. U was met God. U bent God. En in het begin was u met God. Er is niks op de wereld die niet door u is ontstaan. Alles is door u ontstaan. In de naam van Yeshua. Halleluja. Oh,
Halleluja, prijs de Heer. Halleluja. Prijs de Heer. Prijs de Heer. Prijs de Heer. Prijs de Heer. Halleluja. Laga nós Yes. adorar Deus. Sim, Senhor. Laga nós aplaudir, adorar, estiver. Aleluia. E tem algo grande para nós. Não está por nada Aleluia. nossa vida. Glória a Deus. E tem algo para nós. E a salvação por você, dia da vossa. Senhor. Aleluia. Aleluia. Glória a você, Deus, e baixar o aceno de glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Espírito vem. Aleluia. assim no quarto baixar o aceno de glória a Deus, e baixar o aceno de glória a Deus, e baixar o aceno de glória a Deus. Senhor, como está mexendo para nós. Dá-que, Senhor, recebi honra e graça. Recebi, Senhor, nada kinderen, rustig zijn. Maak dit uit. Ze zijn in het huis van God en vinden de rust. Hier is een rustdag, een dag van genot, een dag om te genieten, een dag om blij te zijn met iedereen. God zegen onze naasten. God zegen onze vrienden.
God zegen onze buren. God zegen Delft. God zegen deze gemeente Delft. Onze stadhuis, onze gemeentehuis. Onze belastingkantoor zelfs. Onze Tweede Kamer, Eerste Kamer. Onze gemeenteraad, Vader. En onze leiders, Vader. Met wijsheid. Het bovennatuurlijke wijsheid die ze nodig hebben, Vader. Laat de rust en Den Haag komen, Vader. Op besluiten nemen voor deze mensen, voor ons, Vader. Is the kingdom yours? Is the glory forever? Amen. Yes, is the glory. Yes, is the glory forever. Amen. Yes, is the kingdom yours. Dice, basta, que nos saca los árabes, que vive más cerca de Dios. Forever, amen. Lata, que gloria está bajando. A los lícimos, a los comunes, otro lado. A los comunes, again. No one to it. Thank you, yes, it's the kingdom. Yes, it's the power. Yes, it's the glory forever. Amen. It's the kingdom. Yes, it's the power. Yes, it's the glory forever. Amen. It's the kingdom. Yes, it's the power. Yes, it's the glory forever. Amen. Yes, it's the kingdom. Yes, it's the power. Yes, it's the glory forever. Amen. Yes, it's the kingdom. Yes, it's the power. Yes, it's the glory forever. Amen. Yes. Glory forever. Amen. Abbiamo un shock poderoso come se, ma che ti aiuta nella mano, papà. Alza la mano, mamma. È un shock come se. È un shock ma che mamma chora. È un shock ma che mamma chora. È un shock da che ti aiuta nell'inimigo. È un shock e non festeggio. Nós não canta, nós não grita, não faz tudo sem um chão não faz nada. É um chão, nós festejamos. É um chão, Senhor. É um chão. É um chão primitivos. Camisa nós, lava o que nós cabemos, senta fresco. Lava o que nós cabemos. Lava marca nós cabemos. Lava santificados. É um show nossa escrava verdade. É um show de ungir, Yeshua. É ungir, é Messias. É suco nossa guarda. Yeshua HaMashiach. Glória a Rabodoma. Oh, nos tenhamos los pastores alta fidelidade. Buena palabra. Gloria, aleluia. En el nombre de Yeshua. Glória, aleluia. Glória, aleluia. Santo, Santo, danke, Senhor. Danke ko araw no sa pinky brasi kichiki budilanti. Kichi kachi kichi mabolanda no di novo. Akos grande di abo soto de. O poder maravilhoso manifestar dem. O somo no di nyuri babo. Tabote é Deus de Abraão, Isaac e Jacó. Tabote é Deus que conhece a terra. Tabote é Deus que ora por nós ali oração na abo. Costam logo de mescos. Cos grandiosos de. Bendicionado da. Oh, tata danke.
Tanto pa tumiro mano ko takinam. Tanto pa sortore suno ko nakat. Tanto pa tiro ko yendenam. Tanto pa po sa andro ko na corpo sa tatambe. Gloria alleluia. Bendicionata. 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 Bendicionata el día chave. El día chave con nosotros tomamos decisión de vincarse de Dios para algo soso de. Abre tu corazón para ser miembro de Montera. Gloria alleluia. Aleluya, danke mi Señor. Mi hermano, bom venir a casa de Dios. Welkom. Welkom in de huis des Heren. Jullie zijn welkom bij ons. Leuk om jullie hier te hebben bij ons. Amen. En nós estamos mi hermano, Dios bendiga mi hermano. Então, não está contente com nós todos a tomar parte de culpa? Ja? Amen. Está contente com nós todos por a fini? Ik ben zo blij dat iedereen hier mag zijn. Ja, van ons voor tomar parte de culpa. Dat wij deel kunnen maken van het lichaam van Yeshua. E para atender a ver. Om ook te luisteren. Deus Pai, ja. Dat God spreekt. Aan u. Bravo. Naar ons. Dat God naar ons zal spreken. We hebben bij de palavra, we hebben een boekje die... Ik ga zo meteen in het boek van... We hebben een boekje die Romeinen 5. Romeinen 15. Quando Romeinen 5, versículo 1 de 5 no obedece. Romanos 5, de 1 de 5, glória a Deus. Aleluia. Deus bendiga meu irmão. Deus bendiga a você, com o Bruder Luiz. Deus bendiga a meu irmão. God zegene. Aleluia. Aleluia. A Deus é tremendo. Ayer me tinha predicação para a mídia. Aleluia. Estava tremendo. Uma papi ayer over die. Sim. Uma papi over die gemeente, over die. Gisteren heb ik op de media gesproken. E tu reine na ku Dios anyama. Al die mensen die God heeft geroepen, No te sunam ku tin titulo. hebben geen titel. Dios llama es sunam. God heeft degene geroepen Kun je nog mira. dat niemand heeft, die niemand wil zien. Mita ba ele se por romano ko budem na 1 Coríntios na que na romano a mita ba 1 Coríntios na ando me interessa algo por romano ko budem bom. Ik ga naar het boek van 1 Corinthians. 1 Corinthians vers 1 en 1 Corinthians hoofdstuk 1 en vers 28, ja? Dan ga ik het lezen. Oké, me interessa. Tende é pida que bom que Deus está pensando aqui não. Amen. Amen. Hier ga ik lezen van 1 Corinthians 1, 28. Me interessa foi 27. Ik lees vanaf vers 27. Ayer uma predicação aqui. Gisteren heb ik dit gesproken. Então, mas só pena mesmo a bini follow me. En zoveel mensen hebben mij gevolgd op de media. A Bíblia te ensina aqui, mas Deus De Bijbel zegt, escolhe lo que o mundo te considera loucura para vergonçar essa bina. maar wat in de ogen van de wereld dwars is, heeft God uitgekozen om de wijze te beschamen. Wat in de ogen van de wereld zwak is, heeft God uitgekozen om de sterke te beschamen. Então, te pensa, ele escolhe lo que o mundo te considera de estar débil para vergonçar esse nome poderoso. En hij zegt, wat in de ogen van de wereld onbeduidend is en wordt veracht, wat niets is, heeft God uitgekozen om wat wel iets is niet te doen. Uau, tu não se diz com Deus. Luister, wij komen niet naar God. Dat Deus é amado. God heeft jou genoeg. Als we met z'n door die abo, en voor papi que sulle com a atrás. Want God weet, als hij door jou spreekt, kan hij de andere. Ele chama abo, mas door die abo, e poi chama rei, reina, que está escondido no mundo ainda. Want door jou kan hij nog die koningen en koninginnen nog roepen die in de wereld. Pero Deus não chama não para somar nada de nada hoogmoed, nada orgulho.
God heeft ze niet geroepen omdat hun hoogmoed hebben. Ze zijn trots. Pero corpo abo tem o coração mole. Wat een bomende, zoals je maar abo, als je staat door die abo, recolhega na não. Maar omdat jij een goed hart hebt, een zacht hart hebt, heeft God jou geroepen, zodat je hun ook kan gaan roepen. Als je nou altijd een beetje die, en escorre, zoals escorre. Ik heb jou gekozen. Maar is zo'n, escorre, is zo'n goed. Je nunca mira. Ik heb gekozen diegene die niemand wil zien. Para que isso não ponga essa pica na vergonha. Die wijzen elkaar te beschamen. Ora we querer vakantie ainda. Wanneer je zegt dat je moe bent. Ora we querer bom formas. Dat je niet meer kan. Tem tanto Deus querer babo. Daar wil God je brengen. Ora tu não me vida. Wanneer God jouw leven. Não cuidado não. Wanneer mensen naar jouw leven kijken. Cuidado assim é tanto coisa. En ze hebben zoveel dingen. Então, com o tempo de guardar na mas. En daar hebben ze geen tijd om hun. Na minha querida, não vai como de não boca como de não. Hun blijven in hun eigen. Então, abo Deus ayama. En jou heeft God geroepen. Mas só não conhece na Isaías 45. Want als wij Isaïas 45 lezen. 2:3. Hoofdstuk 45 vers 2. Eta bisa, mi apai potilante. Ik ben voor jou gegaan. Abre a porta de hierro. Om die ijzeren deur. Passa para de bronze. Om die bronzen para de bronze. Grendels. Papoeira tem dat je tot daar kan komen. Nem tesouro na escuridão. Tot die schattingen van de duisternis. Ante costa rico escondido. En de rijkdommen. Aqui Deus te pensava, ele vai potilante. Hier zegt God dat hij is correto. Want hij heeft je gekozen. Pastor, el reino, tem muita escuridão. Want de koning en de koninginnen in de duisternis tem hoogmoed. Hebben nog steeds hoogmoed. Não tem orgulho. Zij hebben trots. Não quer ser nada claro. Ze denken dat ze klaar zijn. Não vai ser de Deus. Ze gaan niet naar God. Pastor, não tem placa. Omdat ze geld hebben. Maar jij. Com a pasta de encosto. Door zoveel dingen hebt. Deus não a pasta de encosto. God je zoveel aan preparado. Om jou te Pastor, eu vou strangulando. Om jou. Vou strangulando. Door je. Vou picando. Door je zonde. Vou consumir bastante. Wat je allemaal hebt Dat meegemaakt. Deus não dá o bastante. Heeft God je laten meemaken, dat maken. Para todo tipo. Zodat je. É por isso que eles não grandes escondidos escuridade. Door jou dat de andere kan. É só não que ele vai usar. Degene die hij gaat gebruiken. Como sacerdote não grande. Als pastors. Algo me grisavo. Vandaag wil ik je zeggen. Você tem sonho de vida? Dus de levenssituatie. Deus não acabou bastante. God heeft het laten. Passonda. É quando você é problema como nascer. Omdat hij je kent voordat je geboren bent. Assim não consegue problema como nascer. Omdat hij je kent voordat je Ele geboren sai bent. caminhando de bobina como de gana. Hij weet ook die hele levenspad. Mas com Jesus. Zoals Yeshua. De Oude Testament. In de Oude Testament. Não vai over Jesus. Ja, dus alleen over Yeshua. Ele tem capa. Hij was er altijd. Pero ele nasce como gente. Maar hij is nog niet als mens geboren. Assim não botamos, né? Zo ook jij. Deus te conheceu, Jeremias 5 também sabe. Deus te conheceu primeiro como nascer. In 1 Jeremia 5 zegt hij, ik ken je voordat je geboren E bent. Deus te conheceu também como de cara. Hij weet ook je levenspad. Pero com Jesus, Maar jij bent geen Yeshua. parece que pie. Maar het staat geschreven. Ando com a profetizei. En ze hebben het ook geprofiteerd. Que problema passa com? Wat met jou zal gebeuren. Pero Deus te sabe. Maar God weet het. Amiga me sabe. Vandaag wil ik je O zeggen. testemunho de vida. Jouw Da salvação que houve. is levensredding voor Ou anderen. seja, eu falo com bastante. Wat je hebt meegemaakt. Da pessoa com dessa situação. Dat mensen die in hetzelfde situatie Pensa zijn. que bom. Komt tot jou. Por diabo como anda assim. Om jou te vragen van hoe doen we Mas dat? só botar a gente. Want jij was. Como você sabe? Hoe ben je eruit gekomen? Eu pensei. Tudo qual como bastante. Tudo qual com conta gente. Daarom alles wat je Da vai glória de Deus. Om voor de glorie. Não me dá isso. Jesus te comata com Maria. Vergeet niet wat Yeshua tegen. Na verdade é Jesus. Na verdade é Jesus. Jesus. Nós somos amor. Ze kwamen tot Yeshua en zeiden, onze broeder is gestorven. É de 4 dias morto. Hij is 4 dagen Jesus ficou não.
Yeshua zei, Un sueño, Pai. hij is aan het slapen. Mas o Pai, glória de Deus manifestar. De glorie van Também me que sabe. Tudo não pode ter movida. Vandaag zeg ik je alles wat je wil. Também glória de Deus manifestar. Halleluja! Mas o que roupa hier nesse Glorie van de roupa hier nesse no chão. Esse no chão. Heerlijkheid. Como tu tem jeito? O que nada para Deus. Die situatie waar we meemaken is niks voor God. O que nada para Deus. Het is niks voor Vamos God. ter que partilhar isso aqui. As culturas foram nesse no chão. Tapi arrependido. Zodat allemaal daarachter Mas o Deus por aí o dabo. Essa graça me dá também. Zodat God jou ook kan gebruiken voor hun. Tapi se algo que me sabe. Daarom zeg ik je, Glória a Deus. alle heerlijkheid aan de Para Heer. firme. Blijf standvastig. Mas eu vou struggle não como você quer eu não struggle. Want je struggles, je heen, up en neer, ups en downs. Mas eu vou ver como tem que vir igreja só. Want je gelooft alleen dat je voor de Heer Já sabe trabalhar ser assim de bent movida. gekomen, dan heb je al. Trabalhar ser de movida. Is alle werk gedaan in jouw leven. A sombra. Omdat Vai obedecer com isso. je hebt de Heer gehoorzaam. Vai vir na presença de Deus. Je bent in de aanwezigheid van de Heer. A tua presença de Deus. En in de aanwezigheid van de Heer Nada te queda nas coisas. kan niks hetzelfde O blijven. trabalho de Deus está. O trabalho de Deus está. O corpo está suceder. Het werk van de Heer is. Mas o mandamento de Deus. O mandamento de Deus. Je ziet God niet. Então, eu quero que suceder, eu quero que o mandamento. En wat er gebeurt is wat je niet ziet. Então, Deus te custa para perseverar, para pedir toque a igreja. En daar is God, want je hebt toch aan. A palavra para ser algo de movida. Je hebt ook aan de doorzetting gedaan tot de Heer, zodat het woord wat. Halleluja. Halleluja. Casa em nome de Cristo Jesus. Vader, je maar moet danken. Yeshua Mashiach. O Espírito Santo, Voor je Ruach HaKodesh. le une nos tour. Blijf ons één aan één Para houden. nós termos acordo, Zodat wij in één o overeenkomst Espírito zijn. Santo Dat je Heilige Geest pode manifestar no meio de nós. dat manifesteert hier in midden in Nós ons. não estamos mesmo essa Want parte. wij praten niet meer. Então nós mesmo transitar. Então nós mesmo transitar. Wij vertalen zelf ook niet. Ah, bom, supremo. Maar u, Heer. Você é algo que visa. Want vandaag wil ik zeggen. Ja, maar Deus tanque. Dank de Heer. Mas eu vou compreender. Want je hebt Eu begrepen vou que Mateus é de visa. in het boek van Matthäus. Pedimos a turma de casa a carregar esse caminho. God, ieder die moe en zwak is. A melhor somos a livre. Ik maak jullie vrij. Até sei base. En dat heb jij gedaan. Papi, isso é que chiquina. Je bent tot de Heer É sua gekomen. presença. In zijn A nossa aanwezigheid. vontade ser cumprir. En zijn, Ora com é que. zijn wil zal Não ora gebeuren. com o quê? Essa é a Zijn introdução. wil zal gebeuren omdat hij het wil. Essa é a introdução. Como Dat is een introductie dat ik heb gisteravond dat gesproken. ik gisteravond heb gesproken. Maar papa, hier nog eens op Gisteravond heb ik gesproken op Facebook. op Facebook. Het was geweldig. Het was geweldig. Goed. Goed. Nou gaan we naar het boek Romanen 5. Dan het boek van Romeinen 15. En toen moet je mijn papa no qual Deus quer papai aula. En ik kom te vertellen wat God vandaag wil vertellen. Romanos 5, Romeinen 15. versículo 1 Romeinen 15 vers 1. e 5. Vers 1 tot 5. Nós temos corda bom. Wij moeten nog herinneren A igreja, dat de kerk, nós aqui, wij hier, está é bruid. wij zijn de bruid van Yeshua. O rebini. Wanneer hij komt, Nanta parte over que me busca sua igreja. ze hebben het over dat hij zijn kerk gaat Ze komen. zeggen ook, ik me busca sua bruid. Hij komt zijn bruid ophalen. Tu resulta com esse beijo espírito de verdade. Ieder die hem heeft gediend in de geest en waarheid. Mas pensei, Daarom me deu papai aula. wil ik vertellen, wil ik Boek spreken Romano, over het boek van Romeinen 15. ante o versículo 1 de 5. Amém. Vers 1. Glória, aleluia. Halleluja. Aleluia. Halleluja. Ok. Halleluja. Na 5, versículo 1 do Romano, pensa, nós escuta forte de fé. Romeinen 15
ayuda Islam, una débil, una debilidad y no busca los mis provecho. Wij die in het geloof zijn, moeten wij de anderen die zwak zijn, met hun geloof helpen. La cada uno de nos tiene cuenta Laten wij allemaal die con bienestar de su hermano. voor het goede voor onze broeders en zussen. Y de crecer de fe. Om te groeien in de Weet je geloof. wat nou? Wat? Wacht hier. Nos todos en la iglesia, Wij komen allemaal hier naar de kerk. pero no está de un camino de canawalki. Wij zijn nu aan het lopen. Anto, para llegar más cerca y tú no parte del cuerpo de Yeshua. Zodat wij dichter bij de Heer komen en het lichaam volmaakt. Want dan nos toerten miskos. Wij zijn niet allemaal hetzelfde. Abo portata compra de un curso de chaquitín. Jij kan iets Abo portata begrijpen. compra de mes. Abo portata casa de un versículo como de. Y abo un mes entendemos sobre el Espíritu Santo a comprender. Es un Dios que te me debo. Jij hoeft niet alles te begrijpen, want jij begint te begrijpen misschien ietsje meer dan de ander. Maar dat betekent niks, want de Heilige Geest van de Heer die werkt door jou. Want jij ook die alles weet, spreekt de Heilige Geest door jou. Amen. Pero iglesia, Maar de kerk, el cuerpo de Cristo, het lichaam van de Heer, se moet één zijn. Nos toerten in de mesma página. Wij lopen op dezelfde pagina. Nos toerten como de mesma lengua. Wij begrijpen dezelfde taal. Nos toerten que pastor tem que padul, que significa. Wij begrijpen allemaal wat de Heer zegt. Ando vendo com meninobo, En iemand die nieuw is, também nos trekke bem. betrekken wij erbij. É porta quente que. Het mag zijn. É porta com sushi que. Het kan vuil É zijn. porta com rico que. Het kan ook ziek zijn. Pero é voluntad para ele llegar. Maar de wil dat hij hier is, É também que toma parte de curva. zij is ook betrokken. É também que está junto Hun conosco. zijn ook betrokken met ons. Ando unidade. Dat betekent E eenheid. força. Eenheid. Unidade que quebra do jugo. Ja, shakamane. O coração com barra de jogo. Para declarar. Eenheid É verbreekt. fruta mais alto do Senhor. Galatas 2, amor. De Galaten 5:22, liefde. Amor conosco este tempo. De liefde voor de ander. Então isso é declarar. Dat verklaart Conosco de unidade. dat wij in eenheid zijn. Glória a Deus. Alle glorie aan de Amen. Heer. Amen. Tá bem? Daarom Nós temos que ter em conta moeten wij que a igreja dat de moet kerk actief. is niet alleen hier. Olha você na casa. Wanneer je thuis bent, Mas portanto você tem que praticar aqui. of je hoort mij preken, Pero você chega a casa. Deus te botar abrir com prova. God zet je op een beproeving. Ou como botar como é palavra que serve papel na igreja. Wat het woord die je hebt gesproken tot de kerk, Ou vizinha que bate na porta. de buurvrouw komt bij jou aankloppen, Pedir para ajuda. vraag om haar te helpen. Também não pode ajuda. En je kan haar helpen. A diferença da sua apresentar. En daarom als die situatie bij jou O komt, mesmo tem em mente cava de unidade de igreja. O Deus também manda prova de prova e ainda também demonstrar amor ao Senhor. halleluja. Daarom als je dan kun je bewijzen dat wanneer er beproeving komt, dat jij die liefde zal geven, of die woord wat je hebt ontvangen vandaag, in die situatie. Pero o problema que nós temos é não. Maar voordat we daar komen, Nós temos que começar de como nós estamos servindo moeten wij ons vragen van hoe worden we één? Nós não vira Wij kunnen niet één worden conosco. als wij Nós tur. Of dois te batizar, então não sobrar não te batizar. of als we één of twee gaan gedoopt worden. A sombra. Omdat Unidade. eenheid A convicção do Espírito de Deus que deve de nós. is de getuigenis van dat de Heilige Geest in jou leeft. Agora o Espírito de Deus En de Geest van de Heer da forma nos tur. voor ons allemaal. Tudo no qual não come papia. Alles wat ik zeg, A convicção do Espírito Santo em nós. overtuiging in Eu jou. vou compreender. Je zal me voor begrijpen. Você me dá uma voorbeeld. Ik geef je een voorbeeld.
Me dá voorbeeld de Escritura. Como tem a convicção do Espírito Santo. Ik geef je een voorbeeld hoe je die overtuiging van de Heilige Geest krijgt door middel van een tekst. Sabe da Papa de Revelação 3:20? De Bijbel zegt in de Openbaring 3:20. Jesus chega, Yeshua zegt, bate na porta, klopt aan de deur. abre para mim, abre para entrar na PC na copo. Klopt en hij zegt, de Bijbel zegt, hij klopt aan en hij zegt, doe open zodat ik met jou kan maaltijd. Como não tem convicção do Espírito Santo, irmão? Maar als je die overtuiging van de Heilige Geest niet in jou Outra hebt, compreender que Jesus me bate na porta de casa. Como está se dentro? dan begrijp je dat Yeshua alleen aan de deur is gekomen. Mas a que pensava a convicção do Espírito Santo. Maar vandaag zeg ik je dat die Ora overtuiging Jesus que bate na porta, dat Yeshua tá na mobília que bate no coração. hij is gekomen La que tem. aan de deur. Me cambia coisa na mobília. Laat die benen E komen aceita zodat ora, die ou tem a convicção do Espírito Santo. Dat betekent wanneer jij de overtuiging van de Yeshua, van de Holy Outra compreender assina. Zo A begrijp je. convicção do Espírito Santo. De overtuiging van de Heilige Geest. Essa aqui está Jesus. Begrijpen dat dit de Heer is, Yeshua is. A convicção do Espírito Santo. Bota nem twijfel. Bota como recuda. Jesus está Deus. Deus é ama. Jesus está Deus. Jesus é Espírito Santo. Jesus é Turcos. De overtuiging zal je vertellen, van de Geest zal je vertellen dat Yeshua alles is. Amém? Alles, amen. Alles. Alles. Pero como não tinha convicção do Espírito Santo. Maar als je de overtuiging van de Heilige Geest niet hebt, Quando era movida bio. heb je de vorige zondeleven niet begrepen. Ainda é bio de funcionar, irmão. Nog steeds is die oude aanwezig. A tua vida bio. En die oude leven, Não está placado compreender coisas. laat jou niet begrijpen, laat jou die nieuwe niet begrijpen. O ideia, o pensamento, não me promete, o Espírito Santo põe em chance de funcionar. Jouw plannen en jouw vorige plannen komen nog eerst naar voren, voordat je begrijpt wat de Heilige Geest Pero não is. tem nada estranho. Maar dat is niks Mas a anders. amadora 20 anos, primeiro como compreender foi. Maakt niet uit, want ik heb met mij voor 20 jaar A tua mãe explicar como passe foi. en ik zeg je nu om dat niet mee zo lang te duren. O para vai hope a missa. Je kan misschien langer dan mij naar de kerk zijn geweest, Pero me está o Espírito Santo me deu. maar zolang de Heilige Geest niet in jou is, Ora Pablo para Efésios, Efésios de Coríntios, ora Pablo Einana, anto ele andico ni. Nós todos batizar. toen Paulus bij de Corinthiërs kwam, zeiden alle mensen tegen hem, wij zijn allemaal gedood. Anto Pablo dico nan. En Per Paulus posar o Espírito Santo. maar hebben jullie ook de Heilige Geest ontvangen? Nandi não conhece o Espírito Toen Santo. zeiden ze, we kennen de Heilige Geest helemaal niet. Pero ave, Maar vandaag mi que tienes muito meu humano. wil ik je zeggen, Mientras tanto conosco terra é vida fiel. zolang wij ons oud leven niet begraven, Quando tu compreende lo qual Deus que papia. zal je niet begrijpen wat God wil door jou Só lo qual Deus que papia um tabo tem que ter. Wat God wil spreken is niet wat jij moet weer luisteren. Porque o Espírito de Deus quando me podemos Maar de geest in jou, die tá comunicado com o Espírito da papia. Ou não tá? de geest die van God die in jou woont, moet gaan begrijpen wat jij vertelt, wat jij E zegt. que meu irmão do como de me bom, então a do ter vida fiel, também promete, então o Espírito Santo me de Deus. En ik wil dat jullie goed begrijpen. Het eerste gaat dat je eerst je oud leven moet begraven en dan komt de nieuwe. En dan gedoopt worden. Se não basta o ano, tá quanto como que basta de? Quanto que a vida vai? Porque que a vida vai a modoria que não vai? Stop nu met die oud leven. Wil je in dat leven blijven? Hoeveel dingen moeten met jou gebeuren? Qual foi a primeira página da Bíblia Deus declarar? É mesmo. Vanaf de eerste vers van de Bijbel zegt de Heer. É mesmo isso mesmo. Espírito de Deus a papai na cata luz. De geest van de Heer zei laat het licht zijn. De final de Bíblia que era para Tot het Jesus. einde van de Bijbel. Quando costa ainda na nossa coisa por mais. Hoeveel dingen heeft de Heer gedaan, Jezus gedaan? Deus não tata.
Un tanto di carne con sangue, con la pizza, abita cansato molto chiamo. Fai famiglia qua. Giusto assim, no? Want zeg niet dat ik ben moe van die kind. Ik ben moe van die mens. Giusto busca por maneira. Maar God zoekt alle manieren Para arrepentir. om te bekeren. Quarta ponto, vou imaginar o único yugo que tem. Vou te lá na batia assim, não vai clavar na cruz. Denk je dat je enige kind aan het kruis zal laten genageld worden? Natuurlijk moet dat zien. Natuurlijk laat je het niet. Ai, vamos justima nós. Zo kan je zien hoeveel God Quando amigo, tá tende mesmo na nota, tende tipo mami tipo assim. Zo kan je zien dat God zegt, dus deze mensen luisteren definitief niet. Agora ainda com ela se, ainda vão tá tende daqui mais tipo assim. Nog steeds dat hij zijn zoon heeft gegeven, wat moet hij nog doen? Tipo mais tipo assim. Je luistert nog niet, wat moet God dan doen? Alguém que me salva por ter chance. Vandaag wil ik je zeggen, Pastor, wat hij met de papi op Christus te bini. want de Bijbel zegt, Yeshua is op Met de volle pisa ko oren bini, no tini misa mas, wala ka po chance pasa voorbij. Je hebt je kans voorbij gelaten. Comisa evaluar po nes na kas. Begin te evalueren thuis. Comisa pensa, bo desisyon ko wat bay tuma. Begin thuis te denken. Pasa po vida ko wat ang kami di pa di sa unta pa, ito pa mo wat siya. Papa don voorbeeld pa po yunang. Amen. Papa don voorbeeld pa po yunang. Amen. Anto pa, turkos kuso sude, lota, turkos kuso sude, lota, apo, teka pesti bokas. Alles wat gebeurt, je moet het weten. Jij bent het hoofd van je huis. Hebben de papa die een kaas cultuur sempre Deus, dat ajuda Deus a bendicionar. Amen. De Bijbel zegt een huis die ieder aan de Heer dient, is een gezegende huis. Turkos tudo isso escreve in de Bijbel. Alles heeft God in de Bijbel geschreven. Caminho de Bijbel tá sumesta papia. De Bijbel zegt, Sumesta papia. hij praat. Ando me explica. Die Bijbelkaas, wat evaluar o mês. Ga naar huis en evalueer Bijbelkaas, jezelf. wat evaluar o mês. Ando, Evalueer jezelf. começa a preparar o mês para postar aqui como En é. begin je te bereiden voor wat je gaat doen. Pastor, nós vai ter período. Want we gaan in een periode Nós vai começar a faturando de unidade, o corpo conosco. dat iedereen in een eenheid met ons zal Então nós zijn. que por humano de conhecer a diferença. En wij willen dat iedereen het verschil kent. Zomer também 30. Zomaar komt. E em coisas grandes nós também assim. Zoveel dingen gaan we doen. Pero nós que no é humano turco não batizar ainda. Toma decisão pensa bom. Mas toma ora quando não batizar de vida bio, então para não mês, tá para um caso completo. Wij willen dat ieder, alle broeders en zus die niet zijn gedoopt, dat het een goede beslissing wordt genomen, ook voor jullie huis. Para nós corpo completo. Dat wij een lichaam zullen zijn. De unidade. In eenheid. Para nós turco como de língua como da papa, Deus tá para doriando. Dat wij allemaal de taal begrijpen hoe de Heer Ele hoe dat ser contestado anda na cielo. in de taal die de Heer antwoordt. Papa oração não ser contestado. Zodat je de gebeden zullen antwoorden. We hebben de pizza oração die ons não ser contestado. De Bijbel zegt dat de gebeden van de rechtvaardigen zullen beantwoord. Almi que você mirou mano dor. Vandaag wil ik je zeggen, Tomou mais o tempo. neem je tijd. Que gurmano que está perto Wat je ook wil weten, então quando não vamos batizar, para nós começar a preparar nós mesmos para batizar todo humano. bel ons om te weten wat je wilt doen. Agora também não vou dar na casa. Quando eu entregava o bem a Cristo ainda, vou ter a chance de permir na 0622 acesso de canal. Então nós trabalhamos como nós também na casa de oração como ao da perna 24/7. Nós podemos votar como a sombra, mas estando maneira vida bio, é como o Espírito Santo bombardeia. O poder para mim soube aí. Ele para que eu soube tempo para nada das outras da vida. O Pedro was erg. Pero é mal, o coração para a igreja. A tu bota disponível para algo sobre Deus te avisa. Caminho de um caminho.
Então vamos abrir caminho para Deus, cara, não pode esse meio que eu vou ter. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Muito como diz o irmão, é evaluar o humano mesmo. Começa a pensar com o que vejo agora aqui. Tu te zelf, zuster, Deus, wat je wilt doen. Sobre a costa bíblica conta bem na mesa. De Bijbelse dingen komen vanzelf. Eu vou começar a compreender a palavra da Je zal begrijpen, je zal de versen, de hoofdstukken beter begrijpen. Eu vou começar a compreender. Ora, Pepe, te pensa, o encontro divino. Je zal begrijpen voor met ja. Então, ora, chama de andere para dizer Dat de engel bij jou is gekomen. Quando começa a ver a questão espiritual. Je zal de geestelijke dingen zien. Permites tanto como da cana como ves por lugar de carne. Maar zolang je met je eigen wil loopt in je vlees. Bota leuven je caminhada. Bota pompa em 2 meses assim. Pero por isso binado nunca. Maar je bent de goede die naar de kerk komt, maar je hebt nog niks ontvangen. Los meus namen aan doen. Zegen onze broeders en zusters. Gloria a Dios, danke mi Señor para el día chave. Alle glorie aan de Palabra lo que yo monté, la cosa no es sus aplausos. Aleluya, gloria a Dios. Hasta santo llamamos tanque. Llamamos tanque mi Dios pelo momento que Señor oh Dios, para cada palabra, cada cosa que hacer papiador de amistad que coloca en la montera. Danke por tu corazón, Señor oh Dios, que está tremendo, Señor, God me parece. Danke oh Dios, abo. Pastor, tá bom da turcos, o tem livro. Tá bom da Deus, tá bom do Espírito Santo, tá bom da turcos, tá bom da som, é eu de ele. Glória, aleluia. Awe, um dia, quando eu mantur, eu quero ver as coisas. Quando vai casco, algo novo suceder. Me diga, mamo, danke. Danke, Senhor, oh Deus. Danke, meu Senhor. Aleluia. Aleluia, glória a Deus. Danke, Senhor, pela autoridade que você vai dar. Alle glorie aan de Heer. Alle glorie. Laten wij in aanwezigheid blijven. Laten wij in deze aanwezigheid blijven. Deze atmosfeer. Oh ja, Heer. Ja, verlosser. Ja, redder. Ja, genezing. Ja, de rustgevende geest. Laat de rust op de kinderen komen. Laat de kinderen de rust ontvangen. Laat wij vrouwen de rust ontvangen. Laat wij mannen de rust ontvangen. Laat de grond rust ontvangen, Vader. Oh, in onze huwelijk, in onze buurthuizen, in onze buren, in onze gemeente. Oh, mijn God en mijn Vader. De rust. We roepen de rust. De rust. We roepen de rust. De rust. De rust. De rust en de wijsheid. De rust. De rust. Wij ontvangen de rust van de Heer van deze dag. De Sabbatdag. Dit is de dag van rust. Denk aan niets anders dan aan de rust. Ontvang rust. Ontvang rust. Ontvang de rust. En tranquilidad. En paz. En shalom. Salam alaikum. Laten we die salam ontvangen. Die rust, die vrede. We hebben het nodig, Vader. We hebben het nodig, Heer. De rust. De genezing. Ja, Vader. Oh, ontvang genezing. Ga opnieuw lopen. Ga opnieuw spreken. Spreek de naam van Yeshua uit. Je zal genezen, liefie. Je bent genezen. Je zal lopen. Halleluja. Je zal lopen. Mensen zullen zien dat je zal lopen. En je zal goed spreken. Je zal spreken. Halleluja. Je zal de woorden van de Heer spreken. We geloven in een goede God. We geloven in een goede God. Hij is goed. Hij is goed voor ons. Hij is goed voor ons. Hij is goed voor ons. Neem het in geloof. Hij is goed voor ons. De Heer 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 is goed voor ons. Yeshua is gezond. Yeshua is genezen. Hij is Yeshua Rafa.
Ze zullen de vrede ontvangen. We zullen de vrede ontvangen. We zullen de vrede ontvangen. Oh, moeder naar vader, vader naar moeder, kinderen naar ouders. We zullen deze zegeningen ontvangen. Het bovennatuurlijke zegeningen. Het rijkelijke zegeningen. De rust. De rust. De rust. De rust. De rust. De vrede. De shalom. Ze zullen kinderen zijn die mensen zullen niet begrijpen. Maar ze zijn intelligente kinderen. Ze zullen spreken. Ze zullen de beste zijn in hun klas. Ze zullen de beste zijn op school. Ze zullen de beste zijn. De genezing zal invullen. De wijsheid zal ontvullen. We zullen het woord kennen. Oh ja, heren. Wij kunnen zoveel talen. We kunnen zoveel talen spreken. We kunnen alles doen wat de Heer zegt. Oh, niks is onmogelijk voor God. Niks is onmogelijk voor God. Niks is onmogelijk. Niks is onmogelijk, Jela. Niks is onmogelijk. Je zal spreken. Je zal spreken. We bevrijden haar. We bevrijden haar. We bevrijden haar in de naam van Yeshua. We bevrijden haar. We spreken vrijheid. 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 Je zal spreken. Je zal spreken. Je zal spreken. Deze kinderen zullen niet hetzelfde blijven. Wij zijn niet normale mensen. Wij zijn bovennatuurlijke. Bovennatuurlijke liefde. De eenheid van de Heer is hier. Het maakt niet uit wie we zijn. Of wat we zijn. Mensen liegen. De Heer niet. Hij houdt van ons. Hij geeft ons liefde. We kunnen verworpen zijn, maar de Heer is met ons. Está conosco, está lá na nos abandonado e desamparado. Uma igreja, qualquer um rende da pisar, caminha de 2 ou 3, e sua presença está. E sua presença está aqui dentro. Sua presença está conosco. Sua presença está aqui dentro. É futuro. É futuro generatie. É futuro generatie. Futura generatie. Dank u, Heer Vader, voor de oma, voor de dochter, voor de kinderen, Vader. Oh ja, Vader, geef hun rust. Geef hun vrede. Geef hun rust en vrede. Laat er bij. Alle woorden, alle gedachten, alle dingen die in zijn richting zijn gekomen, die proberen hem te... Ja, Vader. Oh shit. Jezus naam. Ja, Vader. Laat de rust. Hun rust. Ze zijn mensen van waarde. We houden van hun. Oh, zie, Senhor. Ja, Vader. Ja, Heer. Amen. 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 Ja, Vader. Geef de vrede. Geef de vrede. Vrede, man. Gloria a Dios. Vrede, liefje. Ahora que nos meses aplausos. ¡Gloria a Dios! ¡Sí, Señor! Los ministros vamos a dar todo. Vamos a recibir la casa. En el nombre de Yeshua Mashiach. ¡Gloria a Dios! ¡Aleluya! Laten we de eenheid. Aleluya. Amen. Gloria a Dios. Aleluya. God bless. God bless. God bless. God bless. God bless. God bless. Meu irmão, eu vim quando se mantinha. Eu sou missa da coisa especial para. Especial para nós que aqui não vai me dar nenhuma. É alabança, alabança. Não, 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 Chico Botelho. Não estava dando, certo? Pero essa aqui.